10 oktober 2015 was het zover. We konden vertrekken richting Afrika. Een vlucht van 7 uur lang. Het was vooral spannend voor de kinderen. Het was hun eerste keer in een vliegtuig. Vanuit Nairobi zijn we doorgereisd naar Nakuru. In Nakuru hebben we 3 weken lang geleerd over de Afrikaanse cultuur en tradities. We zijn ook op verschillende locaties geweest om te kijken hoe de mensen leven. Dit was een heel schrijnend voorbeeld. Maar we hebben ook leukere voorbeelden zoals deze kerk hier. We mochten beide een bijdrage leveren. Katja mocht wat doen voor de kinderen en ik mocht 2 keer de preek vervullen. Uiteraard met vertaling. We hebben ontzettend veel geleerd deze 3 weken. We zijn daarna teruggereisd naar Nairobi om vervolgens met het vliegtuig door te vliegen naar Madagaskar. En ook al lijken een paar weken niet zo heel veel, er kan veel veranderen. Zoals hier, Simon, die zijn eerste stukjes kruipt. Hier op Madagaskar is onze voornaamste taak nu om de taal te leren. Dat doen we bijvoorbeeld door naar de markt te gaan en rond te lopen en zinnetjes uit te proberen. De kinderen hebben er ook veel plezier in en het gaat dan ook erg goed. In dit stukje zien jullie mij onderhandelen over een paar wortelen. Dat is nog niet altijd even eenvoudig, want soms vermelden ze de prijzen in de oude frank. En dan moet ik vragen wat het in het Malagasy is. Als je rondloopt door Tana, kan het zomaar zijn dat je op hele interessante plekjes terechtkomt. Zoals deze vleesmarkt. Waar de kippetjes heerlijk hangen te wachten totdat jij ze koopt. Een paar stappen verderop zie je ganzen, eenden, kippen, kalkoenen te koop. En omdat wij, niet zoals veel Malagasy mensen, zelf een gans hebben, hebben we er eentje gekocht voor de kerst. Met de gans op schoot in de bus zijn we teruggereden naar huis. En de opbrengst van een middagje op de markt is het volgende. Cassava, leek, broccoli, mananassi, paiso, futabia, komkommer, akundru, fromage, saramaso, karot en tongulu. Om de taal en de cultuur nog beter te leren begrijpen, zijn we een lang weekend naar Ansirabe gegaan. Daar trokken we op met 2 Malagasy gezinnen. Een van de dames nodigde ons uit om mee te gaan naar een arm dorp om daar ons getuigenis te vertellen aan een jeugdgroep en een damesgroep. Uiteraard is ons Malagasy nog helemaal niet zo geweldig, maar de woorden die we spreken, die zorgen er toch wel voor dat de mensen zich gerespecteerd voelen en ze worden er blij van. De mensen vroegen zich ook af of we geen problemen hadden met het feit dat we op een bed moesten zitten en dat onze kinderen met hun kinderen speelden. Ze waren namelijk gewend dat blanken liever een beetje op afstand bleven vanwege onhygiënische toestanden. Ondertussen zijn we ook bezig met onze oriëntatie. Dit is een dorpje in de buurt van Ikungu. Dit soort dorpjes zijn vaak erg moeilijk te bereiken. Maar de koning van het dorp, zo wordt hij genoemd, heeft al aangegeven dat als er zendelingen in zijn dorp komen wonen, hij graag bereid is om ze te helpen en te ondersteunen. Hier zien jullie een andere plaats in het zuiden van Madagaskar. Een plaats waar vooral Antandroy mensen wonen. Ook hier is het erg arm, maar de mensen staan open voor het evangelie. Ook dit gebied is erg moeilijk begaanbaar. Dit zijn zomaar 2 verschillende locaties waar we ons op kunnen oriënteren. En samen met Ames zullen we de komende maanden gaan kijken wat haalbaar is. Al met al hebben we de afgelopen 2 maanden niet stilgezeten. We zijn bezig geweest met cultuur, met nieuwe mensen leren kennen, met de taal en met oriëntatie. Maar omdat het regenseizoen nu is aangebroken, kunnen we weinig kanten op. Daarom genieten we nu eventjes van de decembermaand. We willen iedereen heel erg bedanken voor de steun die we ontvangen. Dankzij jullie steun is het straks mogelijk om ook deze mensen die nog niet eerder gehoord hebben van Jezus te bereiken.